Moelen met Pelt, welkom. We zijn op zoek naar parkstatters met een interessant verhaal. En nu ga ik afgekald met een mens, een landgraaf. En een man die bescheid weet over vormgeving, over muziek, over vastelovend. De man die kan ons vertellen wat voor alle nu nodig hand. Hubert Schoenke. Van harte welkom, Hubert. Goedemiddag. Leuk dat ze best afgedaald naar Heerlen. Zeker. Ik zou me graag met dich gaan vertellen. Gewoon voor ze bij zetten? Zeker, gewoon voor ze bij zetten. Wat wil ze drinken? Ik wilde eigenlijk datgene bestellen wat ik de laatste keer wie ik gewoon net had gekregen. Toen had ik mijn beer moeten pakken, door op de bühne. Okay. Dus dat werd in dit geval dan Spa Blauw. Maar wow, wel heel erg druk moet ik zeggen. Oké. Gewoon met de vaste loren. Spa Blauw, Loes, gaat dat lukken? Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Hubert Schoenke. Met dich veel van alles te bekallen, liek me. Maar laten we beginnen bij het begin. Waar stond het weegje van Hubert? Het weesje stond op de Kleikoleweg 72 en toen de tijd nog Nijenhagen. Een echte onversneden zwegelsupper. Een richtige zwegelsupper. Niet minder dan dat. Ja. Oké. En daar ben je ook opgegroeid en school? Ja, daar had ik ook mijn school inderdaad gedaan. Niet direct mijn allerbeste herinneringen. En ik was toch al bezig met wat we nu ook heen doen zijn. Audio, geluid, techniek en dergelijke zaken. En ik kon eigenlijk op school nooit zo richtig mee eigen kwijt. Ja. Maar op de basisschool had ze toch had ze gevolgd. Ik bedoel, zeker hun gevolgd. Hubert doet goed zijn best en zou nog een tandje bij kunnen steken, zag er meestal dan nog. Minimaal, ja, dat had ik gezegd. En zeker, er waren hele leuke tijden bij. Ik bedoel, zeker in de tijd wie ik inderdaad nog het klinken hoor. Daar hou ik mijn beste kameraad Marco. En daar hadden we toch wel echt een hele leuke tijd met crossfietsen door de wijk en dergelijke zaken. En dat wordt plek, hè? En daar wordt toen nog plek, ja. Daar wordt een heleboel plek. Daar stond op bus was er een coach. Ik bedoel, het E-team dat kwam al even later pas. Leuk. Ik ga wat dat betreft niets te kort gehad qua jeugd. Maar ook mede eigenlijk door mijn ouders die wel echter van worden. De mam die zag me liever binnen zitten dan dat ze op YouTube voor dat ik net heen word. Die wordt wel een beetje te... Groot gezin, Ik ga nog een zuster, dat heet Agnes. Dat is 7 jaar ouder op de kop af. Dus ik ben letterlijk en figuurlijk een nakomeling. Ja. Maar niet echt een groot gezin, maar wel immer diep verankerd gebleven. Ja. Met elkaar, gelukkig. Okay. Dat merken ze dan ook inderdaad, wanneer op een gegeven moment nu wegvallen wie de mam en de pap. Dat ze dan toch inderdaad de verbinding met elkaar goed kunnen houden. Maar ja, vaak maakt het dan ook al het verschil dat ze er in de jeugd al liever gekald was. Wanneer dat is een keer gebeurd. Ja. Wie we dat gewoon aanpakken. En dan merken ze inderdaad dat dat wel ook op de puntjes terecht kunt. Ja. Hey, en middelbare school, ja, ze zullen toch even doorheen moeten. Ja, daar moet ik even doorheen. Dat wordt de LTS. Dat wordt mijn allermoeilijkste tijd. Ook Nijhagen of? Nee, dat wordt op Schaasberg. Schaasberg, Brandenberg. Ja, daar voelde ik me echt gaar niet heen. Ik bedoel, wat ik al zei, de drummer die met audio, geluid en muziek bezig wordt en performance, optreden, noem maar op. Ja, die komt door eigenlijk in het geweld van een jeugd terecht, waar ik vrij weinig met coach, die allerlei naar muziek luisterde, wie Iron Maiden, helemaal niks mis met. Slayer, Anthrax, Metallica. En ik word dat jongske. Niet aan bier. Ik luisterde naar soulmuziek en jazzmuziek. En dat is nooit veranderd. Ja. En dan is het een ganse andere slag. Buitenbeentje. Of geht dat te weten? Nou, buitenbeentje weet ik niet of ze dat direct zo kunnen zeggen. Want ik kon me wel inderdaad, ik kon het wel over de bühne brengen waarom ik dat vond. Maar dan merken ze wel inderdaad dat ze daardoor inderdaad net metlopen in de pas van anderen. Ja, dat ze toch een veel dingen worden uitgesloten. Ja, dat was een beetje lastig. Zeg, en nou, school is dus gaan werken al vrij jong. Ja, in principe is het zo. Ik heb nog een hele korte uitstap gemaakt naar de bouw.
bij bouwbedrijf Bekkers. Inmiddels al jaren ter ziele. Maar ja, ik weet niet eens wie ik op het idee ben gekomen, maar ik denk dat het van de paphoed is gekomen. Die werd zo wel een bepaald... Ja, wanneer ze ergens opgroeit, werd ze ook metgenomen in datgene wat ze vaak is. Of wat gezag is, wat ze is. En ja, dat is dan, nou, we zouden zeggen, 2 weken goed gegaan. Dan heb ik een ongeluk gehad. Oké. En toen wordt het heel gauw afgelopen. En ja, toen word ik toch eigenlijk wel van overtuigd dat ik dat niet mijn leven moet gaan doen. En dat ik toch meer voor het fijngevuldiger werk hoor. En niet word van het uitbreken van die moer, om het zo maar te zeggen. En toen, hoe wordt het bij Slans Posterijen? Ja, via de Donk Jozef, de Donk Joep, zo ik hem dan noem. Ja, via zoeken nog nu op de post. Ik zei, ja, ik zou hem kennen, dus proberen. Het liep me wel leuk, de ganse dag boeten, een beetje vrij. En ja, toen word ik inderdaad eigenlijk vrij snel aangenomen bij Post, PTT Post, toen dat nou mooiste tijd van mijn leven geweest. Oké. Ja, Want ja, mensen zeggen PTT, dat is een eeuwigheid gelijk natuurlijk. Van nog TNT Post gehad, van nog TPG Post gehad en nu heet het PostNL. Ja, en dat waren gewoon prachtige collega's. Er wordt wel geknord en dergelijke zaken over sommige dingen. Maar dat was mijn mooiste tijd, tenminste op werkgebied, was dat mijn mooiste tijd in feite. Okay. De collegialiteit wat ze met elkaar had, dat had ik nergens angst mee gevonden. Maar dat eindigt dan toch op een gegeven moment omdat ze voor zichzelf is begonnen. Ook, maar dat om mezelf, dat word ik eigenlijk al heel erg vlot. Wie ik van school af voor, word ik eigenlijk al die jaren aan het discjockeyen en bezig met het maken van muziek. Was nog net ingeschreven bij de Kamer van Koophandel, dat kwam pas get later. Omdat ze probeert iets momentum te creëren. En ja, wie dat eenmaal het geval wordt, had ik me ook inderdaad netjes ingeschreven en word ik met mijn eigen bedrijf al bezig. En toen wordt nog meer op muziekgebied en het discjockeyen. En dat is later eigenlijk ook het grafisch werk en dergelijke geworden, wat ik ga doen. Ja, dat bedoel ik eigenlijk vooral, dat grafisch werk, grafisch ontwerp enzovoort. Want dat behelst natuurlijk de handigheid en het talent als ze dat kent. En B, het technisch, zeker in de moderne tijd, de technische rimram wat daarbij kunt kijken. Ja, maar dat hou ik vrij snel onder de knee, want ik gewoon misschien, en daar kunt ze wel met dat buitenbeentje. Wie gek erin nog in feite met de Walkman rondlopen, dan zou ik al op de computer mijn muziek te maken. En keken ze zich inderdaad wel komisch aan van, wat ze doen met zo'n ding. Maar dat had ik later ook met de telefoon gehad, wie ik zag, maar ja, ik ga een mobiele telefoon, wat ze daar doen met. Ja. Eigenlijk al die dingen die ze ook op televisie had gezien, van, nu heb ik niet nodig, ze bellen me thuis wel. Ja, dat is eigenlijk al een doordag min of meer, had ik me dat ook een heleboel dingen autodidactisch geleerd. Ja, want de muziek, daar komen we ook nog uitgebreid over te spreken, maar van dat grafisch ontwerp moest ze leven. Toen ben ik uiteindelijk naar de post, wie dat afgelopen was, ik kon er gewoon niet meer werken vanwege het feit dat ik zo gewoon kwaliteit gewoon hingen. De lui die worden aangenomen, stonden me niet aan. De verwacht van de oud ambtenaarsbedrijf, om het zo maar te zeggen, verwacht ze in een bepaalde stand en die ging helemaal verloren. Toen ben ik uiteindelijk bij Parate Brandbeveiliging terechtgekomen. En daar ben ik in feite technische tekeningen gaan maken, ontruimingsplattegronden, technische tekeningen van brandmeldinstallaties. En voor verdere feiten fotografie en de grafische vormgeving van dat bedrijf. Oké, dus dat wordt dan een soort logische voortzetting dat ze er ook rekeningen van doen. Volgens versikken, zal ik maar zeggen. Ja, ik hoor al langer op zoek naar zo'n get, omdat ik ook eigenlijk iemand ben, op het moment dat ik in de zaal binnenloop, dat kijk ik waar zijn de nooduitgangen. Dat zit gewoon in zich. En ja, goed, op een gegeven moment kroeg ik dat aanbod. Soms had ze dan geen kennis nodig, maar we hadden dat niet nodig in het leven. En via ben ik toen inderdaad bij Paraat terechtgekomen. En dan heb ik een hele leuke tijd ook gewerkt. Oké. Nou, even genoeg over het werk. Muziek, hè? Ook tegenhand van gevraagd van
in muziek waar ze een sterke herinnering bij had, om dat door een stukje van te laten luisteren. De kunst met het eigen fabrikaat, gelukkig. Hè? Ja, dat is eigenlijk best, klinkt dat heel erg arrogant, maar ik zie het niet als mijn eigen fabrikaat. Ik zie het als een van de mooiste dingen die in Landgraaf ooit van elkaar zijn gekregen. Zeker omdat dat nog moeilijk is. Want Landgraaf is wat dat betreft nog immer heel erg Warbig, Nijnagen, Schaarsberg, Rimburg, noem het maar op. En ik had toen eigenlijk een heleboel muzikanten bij elkaar gekregen. In feite uit Landgraaf, waar ik dan op dat moment de dirigent een beetje van was. Maar ja, een van mijn hoogtepunten is dan nog samenwerken met de Hardy Mertens, wat toch niet de minste is. Dat dacht ik. En als ze dan belt en zegt, Hardy, wil ze naar mijn studio komen om dat te gaan doen? Ja, dan is dat niet van ikzelf, maar dan is dat van ons allen. En daarom vind ik dat gewoon ook... Ja, dat is eigenlijk alles wat me geïnspireerd had door de jaren. We gaan eens even luisteren. Verbongen had van 111 sporen Landgraaf. Ik ben die arts op mij verloren, zijn op minder zo gesteld. Hij op sporen goed geworden, stuk met heerlijk dus en veld. Ik verzeven niet verbonden, werd hem al dat blad verteld. Samen sterk op afstand vingen, vier als burgers en dat Verbongen had Sjoen Hubert. Daar had zich dus eigenlijk vanaf jongs af aan had ze zich gemengd in het entertainmentwereld. Ja. Ook al bent dat hij een beetje de Noberschaf is, maar Zeker. muziek had ze eigenlijk al, die passie voor muziek had ze al toegelicht. Daarbij kunt de passie voor vastelovend. En dat gecombineerd geeft gans het, hè? Absoluut, ja. Ja, natuurlijk, wat we eerlijk zien, ik bedoel, vastelovend traint in mijn mening 9 van de 10 keer muziek, spaß en stemming. En ja, kijk, dan krijg je automatisch natuurlijk, wanneer ze op toch kleine Noberschaf bezig is, krijg je natuurlijk ook inderdaad dat ze inderdaad liedjes gaan maken, inderdaad, los van het feit dat ik ook andere dingen gemaakt heb, wie house-deuntjes en jazznummertjes. Ja, druk de carnaval nog allemaal het meeste. En men begint de vriend van Lotte Verdog te maken, dan ligt er iets te. Ja, daar kennen de Ludig ook vooral van, denk ik, van hoe het vasteloven. Lu kennen mij eigenlijk alleen maar van de carnaval. Ja. Ja. De hebben ze toch ook nog tot stadsprins van Landgraaf ingebracht. Hè? Absoluut, Even niet vergeten. Nee, ja, dat was ook een van mijn voorwaarden. Omdat er nog immer zo kerngedacht werd in Landgraaf, word ik per definitie een jong van Landgraaf en zo vul ik me ook. Oké. Dus die wijkenhand van dich, de stadsdelenhand van dich afgedoord is Landgraaf. Is Landgraaf, laten we ik zie, als toe in het buitenland zit en in de weet niet waar hele is, dan zeggen ze eventueel Pinkpop, neer Landgraaf. Toch? Dat zo in die op kunnen komen. Ja, dat vind ik, dat brengt ze wel heel erg listig, dit. Ja. Ja, dat zou ik op kunnen komen. Hey, of de zoals kunnen zeggen, er wil kniepen. Dat zou ze ook kunnen zeggen. Maar, even terug naar de vastelovend. Daar ben ze dus ook, ja, bis op de dag van u, ben ze daar heel erg actief in. En dan met name in de muziekomgeving. Ja. Wie stellen voor ons dat vuur? Op dit moment is het gewoon inderdaad. Ik heb een x-aantal liedjes liggen die ik nog maak binnen dit jaar. Niet zo heel veel, want ik stel mezelf een beperking op van een stuk of 3, 4 nummers, omdat ik ook dat wil uitwerken tot mijn eigen perfectie. En net immer hetzelfde. En daarnaast had ik ook al wel gehad prinsen of hooglustigheden die ik dit jaar voorzien van orders die ik maak. Ja. En het plannen van de 11e van de 11e, wat voor ook tegenwoordig een Landgraaf doet. In Warbig. In Warbig. Daar doe ik dan de artiesten inderdaad boeken en dan doe ik een stukje PR voor die organisatie en de presentatie. Die liedjes die ze schreef, die brengt ze ook zelf of dat liet ze Angerlu doen? Vroeger was ik heel erg wild op dat podium. Maar dat is helemaal verdwenen. Ik zoek liever iemand die jong is en talentvol en ik schuif het aan hem door, dan dat ik zelf zo nudig op de bühne moet staan. En wanneer ik dan al op de bühne moet staan, moet het eigen liedje van humor zien. Want als het poep serieus is, dan ga ik het zeker niet doen. Het moet gewoon echt humorvol zien.
Oké. En nu wil het dan toch over de vastelovend han. Het is natuurlijk een discussie die helemaal meer op kunt. En nu had ik tussen de regels begrepen dat Landgraaf het komend vastelovend seizoen een prinses kreeg. Dat speelt bij ons al langer. Dat is ooit begonnen, en dan moet ik even voorzichtig zijn, volgens mij rond 90 of 94 met het Henny Dieteren bij de Spinnekupjes. Nu is het dit jaar zo dat mijn vrouw bij de Unskes zit. En die Unskes gewoon dit jaar voor de allereerste keer een stadsprinses proclameren. Oké, dus het is geen primeur eigenlijk. Nee, dat verdient dat al jaren. Die ligt gewoon al enorm vuur op de rest. 2.0 in deze. Ja, Oké. ja, maar ik vind het ook wel leuk. Ik bedoel, het is niet alleen een mannenwereld, hè? Al lang niet meer. Nee, zeker niet. Zeker niet. En- Helemaal met je eens. En misschien om nog even als afsluiting... de Maxine Vastelovenslinger. En die kunt ook bis bij L1 de Vastelovenslinger moest misschien eens even uitleggen wat het is en wie ze hem samenstelt. Het is eigenlijk heel simpel. Het is een mix die ik in 2010 ben begonnen. Is ooit ontstaan door gebrek aan tijd om naar de wc te gaan, letterlijk en figuurlijk. En toen had ik hem aan een L1 gebonden. En in een mix is in feite gewoon, ja, dat is een verkwartsmaat. En die verkwartsmaat kan ze laten overlopen naar een andere verkwartsmaat. En als ze dat dan nog tonaal een beetje goed deed, dan klinkt dat net alsof dat een handschoen is, deze A-drugs. En dan hebben we het lup A nu, lup B nu of lup C nu. En de kunst ervan is gewoon dat ik soms wel eens in de mix gewoon 4 nummers tegelijkertijd gaan lopen. En de lui had het nog niet meer in de gaten. En dan is het de bedoeling dat ik dat brei in ongeveer in 47 minuten. En ik wil er dan minimaal maar 33 minuten duien. Dat is wel nooit huisje geweest. De best wel naar het huisje geweest. Dat is alleen inmiddels. Ja, ik had nooit verwacht dat het zo'n traditie zou worden dat ik nu 15 jaar weer ben en ik heb er 15 van die dingen gemaakt. Want het kost geen tijd. Ja, ben je voor dit jaar al bezig? Of moest je de nieuwe oogst afwachten? Ja, nou, ik kijk het ganse jaar door. Ik bedoel, ik heb natuurlijk ook een beetje soms met nieuw talent. En ik ben dan ook wel zo dat op het moment dat een nieuw talent kunnen en dan maak ik goede muziek, dan zal ik het nieuwe talent eerder erin zetten dan het Beppie of de Erwin. Want ja, laten we eerlijk zien, die handel heel veel succes. Het is ook een beetje een promotie. Ja, een beetje pushen. Ja, zeker. Dus nu de goede richting op. Hubert, chic dat ze met me gekald had. Zeker wel leuk. Het was zeer interessant. Versleet er af met de Elske. Ja, het zal moeten. Eigenlijk drinkt ze niet, maar zo heel af en toe. Absoluut. Had ze nog een leuke boodschap voor de lui heen? Een leuke boodschap voor de lui heen. Wat ik allemaal zei, kennis is één ding, kennis is beter. Maar blijf vooral aan die kennis in het leven werken. En maak tussendoor een heleboel spas. En toch één ding, minimaal per week, was er angst voor Chris. Dat zorgt dat de adrenaline begint te pompen. En dat zorgt er ook een beetje voor dat ze die af en toe schriks van zichzelf. Nou ja. Santé. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Toen hebben we met een aantal mensen een overkoepelende organisatie in Hoensbroek opgestart, wat zich nu Vier Gebroken noemt. Daar vallen allerlei buurtstichtingen onder. En vanuit die positie regelen wij van allerlei evenementen, organiseren wij van alle evenementen in Hoensbroek.